Mata Hari komt ta libben Ljouwert. De stad rekt meer en meer in de besnijing van de doenseres, spionnen en model. 100 jaar na haar deer voor een Frans vuurpeloton is er een soort omtinken voor Margaretha Geertruida Zelle. Ze waart joet het beeldje ontleerten voor haar bettenhoes onder kelders. Het beeld stier er al, maar het is zontje Nierlien vernield en nou weer hersteld. De flappen neem ik het maar van de hoofd hoor, die weer in de raar. Dit is zo schenken, het is weer in de raar. Die iedere keer schontje die je verliezen, denk ik zo'n beetje hier die er al lutsen. En waarschijnlijk in de gracht smitten. Puur vandalisme, zo vier ik weer. En nou ja, ik vond het wat vreemd dat die dingen er al weer wat slordig. Het is natuurlijk net een groot probleem. Maar ik heb de gemeente bellen en zijn van, nou ja, kunnen we er wat mee doen eventueel. Ben je nou net benauwd dat het er weer afslaan wordt? Nou, we hebben het aan de bobbenkant een beetje dikker maken, maar dat weer heel dun, maar een paar millimeter. Dus dat je een grauwe vent hier die koeren te saaien opbrekken. Die kon ze nou wat lietser, maar ja, je kunt er natuurlijk nog nooit helemaal voor. En dan gingen oranges bieden van, ja, je kan alles tegen krijgen. Even op de foto met Mata Hari Koek. En daar waard ik wakker gebruik van maken. De eerste dag van de tentoonstelling over Mata Hari in het Fries Museum is goed bezocht. En de bezoekers vonden het mooi. Zeker voor die tijd is het heel bijzonder wat zij al gedaan heeft en mij maken het ik. Ja. Zo kon je dan nog wel in een boek lezen, maar de tentoonstelling? Ja. Oh ja, ja dat jou toch volle meer een gevoel erbij. Al de beelden en de stukjes uit de brieven, dan komt het toch meer tot leven. Ik vond het een prachtig gemaakte tentoonstelling. Heel informatief. En was heel blij ook een paar herkenningsdingen te zien. Ik kom ervoor uit Leiden om ernaar te kijken. En zag dat ze dat Mata Hari een jaar, of toen nog Margaretha Zelle, een jaar in Leiden gewoond heeft. Daar op de kweekschool gewerkt heeft, maar het al had aangelegd met de directeur van de kweekschool daar. Dus dat was een pikant detail wat het voor mij extra leuk maakte. Ik vond het hartstikke leuk, zeer indrukwekkend. Dat kunt u misschien aan mijn gezicht wel zien. Ik heb nog wel een traantje gelaten. Echt waar? Ja, echt waar. Ik was helemaal onder de indruk. En waar dan precies van? Van de hele levensgeschiedenis, zeg maar, van begin tot het eind. Wat zo'n meisje allemaal mee heeft gemaakt. Van rijkdom tot armoede, weet je, al die dingetjes.